Hallo, ik ben Arjan en welkom terug bij Horizon Zero Dawn. We gaan op weg naar Avondgloren. Dat is een plek waar we hopelijk wat meer informatie kunnen vinden over het project Zero Dawn van Elizabeth Sobek. We zijn nog een eindje uit de buurt hoor, ik ben er voorlopig nog niet. Maar goed, wat is dit? Oh nee, ik heb een bakker gemaakt. Of niet? Oh nee. Dat was apart. Als ik een klein beetje afwijk van mijn route, dan zou ik een tallneck moeten vinden. En als ik me niet vergis is dat de laatste. My focus is receiving another signal. Juist. Waar? Oh daar. Oeh, kijk eens. Nou. There it is. Another tallneck. Cool. Roestwassing. I just need to get on the tallneck's head. Ik ga mijn best doen. Even een goed punt zoeken. Het is heel erg druk hier. Man, wat dacht ik? In mijn domme hoofd. Er is hier zoveel aan de hand. Wat is dat dan? Een fire battle bag. Dan moeten we die maar eens eventjes proberen uit te schakelen. Dat was die. Zo, de Bietenzee. Het is er gewoon helemaal open hier. Iedereen kan me zien. Hoppakeetje. Lekker hè. Hoppa. Het ruimt steeds meer op hier. Hebben we ze nu allemaal? Volgens mij wel. Jee, mug, hè. Dit is gewoon een oorlog. Ik heb echt nu... Ik heb nog nooit zoveel monsters tegelijk achter me aan gehad. Ik heb ze wel mooi gekild. Ik vind mezelf een hele pief. Oh nee, wacht even. Ik heb ze niet allemaal gekild, want daar loopt nog een... Ravager. Maar ja, die is nu ook geschiedenis. Lekker hoor. Nou, dan moet ik even een mooi plekje zoeken om boven te klimmen. Ja, daar waar die Red Eye Watcher loopt, daar kan ik waarschijnlijk wel wat doen. Nou, laten wij eens kijken. Oké. En dan daar langs. Ja, volgens mij gaan we het redden zo. I should be able to jump onto the tallneck from here. Precies, dat was precies wat ik dacht. Nou. Even een kleine time-out. Even mijn vingers trekken. Ah. Zo. Nou. De tallneck heeft geen haast. En wij kunnen even mooi om ons heen kijken, want het is namelijk prachtig hier. Als niet te veel van die bastards rondlopen. Daar gaan we dan. Alright. Now I just have to reach its head. Dat gaan we doen. En dan zo. Cool. Cool. En dan helemaal daar naartoe. Oh ja, dan kunnen we hierop. Yes. Super cool. En vanaf hier gaan wij hem overnemen.
Ja, tof. Heel erg tof. Roestwassing. Dat houdt in dat wij, als we even op de map kijken. Zo. Hij is nog bezig met updaten. Kijk eens. Er wordt nu van alles zichtbaar. En het laatste stukje van de map is nu voor ons ontsloten. Daar is Avondgloren. Daar moeten we naartoe. En dat gaan we ook doen. Alle tallnecks overgenomen. Ik ben dik tevreden. Er loopt hier nog wel van alles. Goed, we gaan eraf. Cool. Wat is dit voor plek? Laten we eens kijken. Oh wauw, dat ziet er wel mooi uit. Een soort havenstad of zo. Zo uit het water. Echt wel heel erg gaaf. Nou, hoe heet het? Blazoenboog. Zo heet het. Mooie naam allemaal, hè? Dus ik vind het een mooie naam. Ik ben in de buurt van een banoekpeeltje. Het was al een flinke klus om hier te komen. Haha, geweldig. Maar ik ben er. Bijna. Die dingen liggen echt op ontzettend afgelegen hoge plekken. Maar wel tof. Toffe klimklusjes. En dan moeten we daar naartoe. Oké, niet naar beneden kijken. Zo, de Bieterzee, wat gaaf. Dat is toch wel even een mooi uitzicht. Oké, die sprong. Die kunnen we ook maken. Gelukkig maar. En hier is het beeldje. Het visioen. The sculpture must be of Banook make. Staat het volgende op. Een verhaaltje van Tektoek. En wij gaan er hier weer af. Ik heb hier weer een mooie metalen bloem gevonden. What made these flowers? And why? En ik heb hier een prachtig uitzicht. We zitten niet heel ver van ons doel af. Dus ik ga die kant mooi even op. Ik heb hier een uitzichtpunt gevonden. Vlak boven Avondgloren. Forget about traveling light. Ik ben benieuwd wat hier te zien is. Oh, dat is dat stadion. Bryce Orbital. Day 12. As we watched the booster arc up into the night sky, riding a pillar of flame, you took my hand, squeezed it, and said, "You have written the story of our family across the stars." Ja, mooi. Daar hoort deze tekst bij. Lees het gerust. Ik lees het ook allemaal later. Oké. Nou, we zijn er. Zo te zien zijn er ook mensen die klusjes voor ons hebben. Maar dat doe ik later wel. Ik ga eerst even op mijn doel af. Avondgloren. En het wordt ook avond nu. Oh, dat is inderdaad ook weer zo'n grote plaats dit. Dat is wel gaaf.
sun ring. A proud tradition of culture. Stay off my focus. If the case catches you here, you'll be lucky if you survive long enough to find it. Oké. We moeten oppassen voor de eclipse hier dus. Now we get to see if your attack on their focus network was entirely successful. What are you talking about? Did I crash the network or not? In theory, all should be well. Nou, ik ben benieuwd. Success. Welcome to the Citadel, Aloy. I'll check back with you in a moment. In the meantime, circulate. Oké. We gaan hierheen. Outlanders, if you want to hear about today's bounties, head for the throne room. You're not going to make any shards by standing out here. We zijn dus tussen premiejagers beland. I'll take the shards, even if it means having to listen to Bahavas. I hear the Shadow Carja are looking for one of their own. Should pay well. You're among the faithful. Show some respect. By the glory of the sun revealed. Behold, radiant Edaman, the one true Sun King. The light in shadow, whose will is light and whose light is law. I command Lucian's Bahavas to speak in my behalf. By the will of radiant Edaman does the sun glare down mercilessly upon the traitor Uthid. To the hunter who brings his head to us shall go a bounty of 500 shards. More prisoners than royalty, don't you think? Love your hair. You and I need to chat, little huntress. The green tent down in Shadowside. I'll be waiting. Kind of busy. We both know you're no killer for hire. Uthid is innocent. So come see me while there's still time to save him. So, the way in I spoke of is right behind you. You've got to be kidding. Not at all. And you needn't worry about the Kestrels. They'll be too busy acting important to pay attention to you. First time in the Citadel, gotta see the sun ring from on high. You won't find this the Kestrels as the apostates. Ah, they want us to see this, boy. It makes quite an impression. Why would he leave his tools behind? We gaan naar het, Perhaps the ceasefire will boost morale in Sunfall. we gaan naar het balkon. The sun knows we need it. The balustrade. It's a short drop from there. Vanaf hier? Oh, wacht, we gaan hier langs. Juist. Dit wordt onze ingang. En dan naar beneden? Yes! The other side of the tower. Look for a vent. Alright. Het is ontzettend donker hier. Kom je net op het verkeerde moment van de dag. I say you've been here before. Obviously. Now, it's very important that you hear what I'm about to say. I've shown you the way in, but this humble vent marks a point of no return. Before you descend into the depths here, you should be fully committed, equipped, and focused. No distractions. If you have errands to run, do them first or hold your peace. I won't tolerate whining. Is that clear? You'll tolerate what I give you, Silence. I didn't ask you along for the ride. Oké. Ja, dat vind ik nog wel even een dingetje. Dat houdt in dat dit een soort van cliffhangertje wordt.
Want dan ga ik hier de volgende keer wel in. Want ik heb het gevoel dat ik hier nog even bij bezig ben. Dan ga ik eerst eens eventjes kijken hoe iedereen nog wat voor mij te doen heeft in Avondgloren. Dan ga ik daar even mee praten en dan gaan we de volgende keer de point of no return doen. Ik bedoel, ik ben er qua uitrusting alles voor klaar voor. Sowieso. Maar ik denk dat ik daar gewoon zo lang mee bezig ben. En ik wil het zeg maar samenvatten in... I'll come back later. That woman said to meet her at a green tent down in the camp. Might be worth a visit. Ja, kijk, dat ga ik even doen. Ik ga die mevrouw even bezoeken. Nou, we zijn in het kamp. The food is from Dowager Queen Nasadi, little ones. Her Highness knows times are hard and helps when she can. Eat. Bring some home for your families, if you have one. I've heard whispers about you. Rides machines, fancy spear, delightful freckles. Some even say you have a conscience. How extraordinary. Who are you? You're obviously not one of the Shadow Karja. My name is Vanasha. For now, all you need to know is that I'm a whisper of reason in this howling pit of insanity. I know how that feels. I'm sure you do. And so does Uthid. He's a good man, so naturally the Shadow Karja want to murder him. I've done some digging, and I think he's headed for the Green Climb. It won't take those mercenaries long to find him. He could use some help, if you're so inclined. Stop being evasive and tell me who you really are. Stop being evasive? You might as well tell me to stop being charming. It's impossible, but I like you, so I'll tell you a secret. I have friends in Meridian, and I like to do favors for them when I can. Uthid might be of use to them, if he survives. How do you know Uthid is innocent? I'm excellent at making inquiries. Look, he feeds orphans from his own rations and personally punishes anyone who hurts the old or infirm. The idea that he would try to kill Edelman is ridiculous. He must have found something that can embarrass the priesthood. Otherwise, Bahavas wouldn't risk marking such a well-regarded man for death. What makes you think he's on the Green Climb? He knows he'll be pursued, so he needs a hideout that's both familiar and defensible. He once single-handedly held off an entire bandit clan in those foothills. My guess is that he'll fall back on what worked before. I'll do what I can for Uthid. But what about you? What about me what? What will you do while I risk my life? Useful things, little huntress. Look for 3 dead trees south of Sunfall. They mark the start of the Green Climb. Good luck. Kijk, we hebben er weer een klus bij de winst van de verrader. En er is hier nog iemand die wat van ons wil. She's very pale. Is she unwell? Yes. She's a fighter, but the fever on her won't lift. It only burns hotter. Her name is Shiana, my sister. Isn't there anyone in Sunfall who can help? We're refugees. We know our place. And there's only one healer in the territory. He's difficult. His soul is in shadow. His soul is in shadow. Galeev. That's him. He's very clever, but he has little care for people. Perhaps the desert scoured it all away. Perhaps he was always like that. Either way, I know he won't help us. Well, I'll see about that. Where would I find him? Last I heard, he was patching up soldiers at Blazing Arch. Another border battle. De eed van een genezer. Goed. Wij hebben op dit moment weer wat klusjes erbij. En ik denk dat het goed is om de volgende keer de ruïne in te gaan. En dat ga ik ook doen. Dus hier zet ik er een dikke vette punt achter. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. En heel graag tot dan. Bye bye.